I'd like to start again by looking back and summarizing what's been shared thus far. Maar laten we even terugkijken en een samenvatting geven wat er nu toe gedeeld is. The Lord is my shepherd, I shall not want. De Heer is mijn herder, mij ontbreekt niets. He is the one who feeds, shields and guides me. Hij is degene die mij voedt en leidt en beschermt. We won't crave or desire anything else. En dan zullen we niets meer te wensen of te verlangen hebben. Because we will utterly contented in His care. Want dan zullen we totaal voldaan zijn in zijn zorg. In short, He is more than enough for me. En eigenlijk in het kort is hij meer dan genoeg voor mij. Verse 2 was about He lets me lie down in green pastures. He leads me beside the still and quiet waters. En vers 2 was, hij laat mij liggen in grasige weiden. Hij leidt mij aan stille wateren. Well, you know this picture from the children's Bible again. En je hebt vast al de foto van de kinderbijbel gezien. And that's how I envisioned it, that it would be like this. En zo hebben we altijd gedacht dat het zou zijn. The still and quiet waters in the background. En op de achtergrond zie je die stille beek. But we talked about the dew on the grass. Maar als je dan kijkt naar de dauwen op het gras. Because the ground was very dry. Want de gebieden waar David woonde, daar was het heel erg droog. In Bethlehem it's still very dry. En het is nog steeds heel droog in Bethlehem. En je ziet het dus meer op deze manier eruit. This is a bit romanticized, as I told you before. En dat is nogal geromantiseerd, zoals ik al eerder heb gezegd. It's more like this. Want je ziet er meer op die manier uit. It's quite a difficult job to be a shepherd. Het is heel lastig om een herder te zijn. Like it is to be a pastor nowadays. Net zo goed dat het lastig is om een voorganger te zijn vandaag de dag. It's a 24/7 job. Je moet er echt 24/7 voor uittrekken. And you really need a mandate from the Lord to do it. En je hebt eigenlijk een opdracht van de Heer nodig om dat te mogen doen. Amen. So bless all the pastors, all the leadership in the churches. Dus de zegen alle voorgangers, alle leiders in de kerken. But if Jesus is our good shepherd, Maar als Jezus onze goede herder is, and Dave was a pastor who badly needed Jesus as his good shepherd. En ook Dave was een voorganger die Jezus als zijn goede herder heel erg hard nodig had. That was his foundation. Dat was zijn fundament. So if a pastor doesn't need the good shepherd, dus als een voorganger die goede herder niet nodig he's heeft, a fake shepherd. dan is hij een valse herder. Ja, nepherder, zouden we zeggen. Nepnieuws, nepherders. De fake news, dus nepherders. Yes. Well, with the Lord as our good shepherd, we don't need to be afraid any longer. Maar met de Heer als onze goede herder, dan hoeven we niet bang te zijn. And we won't be feeling hungry any longer. En dan voelen we ons ook niet meer hongerig. Because He is our bread of life and supplier. Want Hij is het brood des levens en Hij zal voor ons voorzien. Yes, also the supplier of living water. Maar Hij is ook de voorziener van het levende water. Verse 3, He refreshes and restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for His name's sake. Dan staat er in vers 3, Hij verfrist en herstelt mijn ziel en leven. Hij leidt mij op rechte paden om zijn naam. He takes care of us. Of who we are in a broader sense. En Hij draagt zorg voor ons dus in de meest brede betekenis. And last but not least, thus far, verse 4, yes, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear or dread no evil, for you are with me, your rod and your staff, they comfort me. En dan hebben we vers 4. Al gaat mijn weg door een donker dal, ik vrees geen gevaar, want u bent bij mij. Uw stok en uw staf, zij geven mij moed. Yes, His rod reminds me of the word, the Bible. En zijn knots doet mij denken aan zijn woord, de Bijbel. It protects us. Het beschermt ons. And His staff prompts me to live in the power of His Spirit. En zijn staf doet mij verlangen naar een leven in de kracht van de geest. Do you remember the rod and the staff? Weet je nog dat ik die knots en die staf meegenomen had? 2 of them, not just one, but 2. En 2 verschillende, niet alleen maar 1. So we have the rod, the Bible. Dus we hebben de knots, Gods woord. Yes. And we have the staff, God's Spirit. En we hebben de staf, Gods geest. And we need both. En we hebben beide nodig. Verse 5 says, you prepare a table before me in the presence of my enemies. En dan staat er in vers 5, u maakt voor mij de tafel gereed voor de ogen van mijn tegenstanders. Yes. Let's first have a look at this first bit of verse 5, verse 5a. Dus laten we eens naar het eerste gedeelte kijken van vers 5.
What table is David talking about? Over welke tafel heeft David het hier? Well, we'll have a short look at it in a moment. We zullen er zo meteen naar kijken. You prepare a table before me in the presence of my enemies. U maakt voor mij de tafel gereed voor de ogen van mijn tegenstanders. Well, we first have to pay attention to the very spot David is referring to. Dus laten we eerst eens letten op de plek waar David over schrijft. Because where is the place where David is talking about? Want wat is die plaats waar David het hier over heeft? Where is he preparing his table? Waar maakt hij die tafel gereed? Well, we should keep in mind that they reached the high mountains, the sheep, the flock and the shepherds. Dus we moeten bedenken dat de herder met zijn schapen, de kudde, op de hoger gelegen berggebieden zijn It's a aangekomen. bit like this. Kijk, zoals daar. In Switzerland, those slopes. Daar zie je in Zwitserland die mooie berghellingen. That's where they have reached already. En daar zijn ze nu aangekomen. We call them those alplands En we noemen dat de Alpenweiden. or tablelands. Maar het wordt ook wel eens tafellanden You know, in genoemd. South Africa, you've got Table Mountain. In Zuid-Afrika heb je die mooie tafelberg. Yeah, so it looks like this En dat ziet er dus zo uit. or like this in Of South Africa. zo in Zuid-Afrika. So that's what David is talking about. En dat is de plek waar David het over heeft. He's talking in a figurative sense. Maar hij praat dus figuurlijk Yes, gesproken. about those kinds of mountains, high mountains, steep or flat like a table mountain. Over die hoge bergen, of het nu een helling is of de vlakke bovenkant, de tafel. And they will spend the entire summer on those hills or on those table mountains. En daar zijn ze namelijk de hele zomer in die bergen of op dat tafelgebied. Yes, it's a very remote spot. Het is een plek wat ver weg is. And it's hard to reach for the flock. En het is ook lastig om daar aan te komen voor de kudde. It takes a lot of effort, En daar heb je heel veel moeite, kracht voor nodig. both for the shepherds and the flock. Zowel voor de herder als voor de kudde. And before they reach the top, En voordat ze daar aankomen, dan heeft de herder daar al dingen voorbereid voordat ze aan die trek begonnen. because it's a wild country, Omdat het een wild gebied it's is. rough. En het is zwaar. And the shepherd will take great care to prepare it for his flock. En de herder zal ervoor zorgen dat het goed voorbereid is voor zijn kudde. And just shortly before he or she arrives with the flock, he will do another expedition. En voordat hij of zij daar met de kudde aankomt, zal er opnieuw een verkenningstocht gehouden He worden. will take some salt with him, some minerals, Hij neemt wat zout en mineralen met zich mee. put something there, put something there, En hij legt dat daar neer on strategic spots. op hele strategische plekjes. And he looks for camps where he can let the sheep rest, En is ook op zoek naar een basiskamp waar de kudde kan rusten. and where the grasslands are best. En waar het gras gewoon het lekkerste is. And some poisonous weeds have to be removed. En soms moeten er ook giftige onkruiden verwijderd worden. So quite a lot of things have to be done. Dus er moet eerst heel veel voorbereid worden. So he chooses salts and minerals, Dus hij kiest voor zout en mineralen. chooses camps, Hij kiest een basiskamp. chooses the best Hij kiest grasslands, voor het beste grasland. and removes poisonous weeds. En hij verwijdert de giftige kruiden. So it's not so easy to prepare the slopes for the coming of the flock. Dus het is niet zo simpel om het grasland voor de kudde voor te bereiden. Those poisonous weeds, for example, Bijvoorbeeld die giftige onkruiden. things that will undermine us. Dingen die ons kunnen ondermijnen. They will kill the sheep, Ze kunnen de schapen doden. but they can also kill us spiritually. En ze kunnen ons ook geestelijk doden. Sometimes we think we have to try anything that comes our way. Soms denken we dat we alles maar moeten uitproberen of moeten eten wat op ons pad komt. We have to taste this or we have to taste that. We moeten toch hiervan proeven of daarvan proeven. Sampling everything just to see what it's like. Alles uitproberen om te zien wat het is. Although we may know that some things may be deadly, Ook al weten we dat sommige dingen dodelijk zijn. still somehow we have a trial. En toch komen we in de verleiding om het uit te proberen. But we should keep in mind that the Good Shepherd has prepared the way for us. Maar laten we ons dan herinneren dat de goede herder wel de weg voorbereid heeft. Knowing every situation that could bring us down.
En dat een situatie als dit ons naar beneden zou kunnen halen. So we should pay attention to his voice. Dus laten we luisteren naar zijn stem. Because he knows what can bring us down. Want hij weet wat ons onderuit kan halen. He warned Peter that Satan desired to tempt him. En hij zei ook tegen Petrus dat Satan hem wilde gaan ziften. And sift him like wheat. Als tarwe. But Jesus also said in Luke 22 verse 32. Maar Jezus heeft ook tegen Petrus gezegd in Lucas 22 vers 32. But I have prayed for you that your faith may not fail. Maar ik heb voor je gebeden opdat je geloof niet zou bezwijken. That his faith would not fail. Dat je geloof niet zou bezwijken. In the difficult situations Peter would face. In die moeilijke situaties die Petrus onder ogen zou gaan komen. It's the same today. Het is hetzelfde vandaag. Jesus is still going ahead of us. Jezus gaat nog steeds voor ons uit. In every difficult situation. In elke moeilijke situatie. Anticipating what danger we may face. En hij ziet wat voor moeilijkheden we onder ogen zullen gaan komen. So we might not be destroyed. Zodat we daar niet door zullen vernietigd worden. So let's make Luke 22 verse 32a personal. Maar laten we dus van dat vers in Lucas 22 vers 32 het persoonlijk maken. Please repeat after us. Dus zeg het ons maar na. But you, the good shepherds. Maar u, de goede herder. Yes. But you, the good shepherds. Maar u, de goede herder. Have prayed for me. Hebt voor mij gebeden. That my faith may not fail. Opdat mijn geloof niet zou bezwijken. Amen. Two other tasks the shepherd has. Er zijn nog twee andere taken die de herder heeft. To keep an eye out for predators. Om uit te kijken naar belagers. And to clear out water holes, springs and drinking places. En het reinigen van de bronnen, van de waterbekkens en de drinkplaatsen. Predators. Dus belagers. Like wolves. Zoals de wolven. Bears. De dieren. Lions. De leeuwen. And taking care of the water. En zorg dragen voor het water. Okay, let's first have a look at the first task. Keeping out an eye for predators. Dus laten we eerst naar die eerste taak kijken. Ze ogen open houden voor de belagers. Because those wild animals, they can molest the sheep easily. Want deze roofdieren kunnen de schapen vernietigen. And the shepherd will hunt them down as long as they are not in the neighborhood of the flock. Then it's okay. En zolang ze maar buiten de richting van de kudde blijven, kan de herder ze wegjagen. Well, Dutch shepherds know about the wolves too now. Ja, de Nederlandse herders moeten nu ook uitkijken voor de wolven. Yes, quite a number of sheep have been killed. Er zijn al aardig wat schapen gedood de afgelopen 6 maanden. Well, 1 or 2 wolves coming from Germany. Er zijn nu een paar wolven vanuit Duitsland hier naartoe gekomen. Yes, well, those wolves, those wild beasts, they remind us of Satan. En die wolven, die wilde beesten, die herinneren ons aan Satan. And a good shepherd knows what they can do. En de goede herder weet precies wat ze kunnen. It says in Proverbs 28 verse 15, one of the passages on your piece of paper. En dan staat er op je papier, Spreuken 28 vers 15. Like a roaring lion and a charging bear is a wicked ruler over poor people. Een goddeloze die een arm volk onderdrukt, is als een brullende leeuw of een briesende beer. That's what Satan is, a wicked ruler. Dit is wat Satan is, een goddeloze onderdrukker. And that's what Peter wrote in his first letter, chapter 5, verse 8. Daar schreef Petrus ook over in 1 Petrus 5, vers 8. Be sober, be alert and cautious at all times. That enemy of yours, the devil, prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour. Wees waakzaam, wees op uw hoede, want uw vijand, de duivel, zwerft rond als een brullende leeuw op zoek naar een prooi. So it's really important to really know the good shepherds. Dus het is heel belangrijk dat je de goede herder goed kent. It's a well-known verse, James 4, verse 7. En dan staat er in een belangrijk vers in Jacobus 4, vers 7. So submit to God, resist the devil and he will flee from you. Er staat, onderwerp u dus aan God en verzet u tegen de duivel, dan zal hij van u wegvluchten. Well, a lot of pastors say, well, resist the devil and he will flee from you. Heel veel voorgangers zeggen,
verzet je tegen de duivel, dan gaat hij van je weg. But they forget the first part. Maar ze vergeten dat eerste gedeelte. If we don't submit to the Lord, Als je je niet onderwerpt aan de Heer, will not do you anything. dan zal zijn naam aanroepen je niks doen. Amen? So we first have to submit to the Lord, Dus eerst is het onderwerpen aan de Heer. and then He will protect us. En dan zal hij beschermen. So otherwise we get in real trouble. Anders kom je echt in de moeilijkheden. And if we submit to the Good Shepherd, He will protect us. En als wij ons onderwerpen aan de goede herder, dan zal hij ons ook beschermen. And Satan will flee. En Satan zal moeten vluchten. A lot of Christians don't fully submit to the Good Shepherd. Heel veel christenen onderwerpen zich niet volledig aan de goede herder. And that's probably why a lot of Christians also think that Satan is fake. En daarom denken misschien ook wel heel veel christenen dat Satan gewoon niet echt is. Well, Satan is not fake. Nou, hij is echt niet nep. And neither is he a joke. En hij is ook geen grapje. So be sure that he is real. Dus wees ervan overtuigd dat hij echt bestaat. We see evidence of merciless attacks in the society. Want we zien om ons heen het bewijs van zijn genadeloze aanvallen in onze samenleving. Where men and women fall prey to his tactics almost every day. Waarin mannen en vrouwen bijna dagelijks aan zijn listige tactieken ten prooi vallen. So be sure you really submit to the Lord fully. Dus wees er zeker van dat je volledig aan God onderworpen bent. And let's walk closer to the Lord. En laten we gewoon ook dicht bij hem wandelen, onze herder. That's the pure place of safety. Want dat is namelijk de pure plaats van veiligheid. Because it's always those sheep that run away. Want het zijn altijd die schapen die weglopen. That are picked off by predators. Die door de wilde beesten aangevallen If you're not worden. in a flock, Als je niet in de kudde bent, you're hopeless. dan ben je hopeloos. And you will be picked up by one of those En animals. dan zul je weggesleept worden door een van die beesten. They are so quick that in a split second they grab a few sheep and they're gone. Het gaat zo snel. In een paar seconden grijpen ze die schapen And en those wolves, zijn they ze. won't eat them. En die wolven eten ze niet No, they op. simply kill them. Nee, ze maken ze alleen maar dood. And then they disappear again. En dan verdwijnen ze weer. A lot of situations we get into trouble because of ourselves. Door heel veel situaties komen we in moeilijkheden vanwege onszelf. And like a sheep will be having some sounds before it kills. En een schaap laat nog voordat hij gedood wordt. And then it's too late. Dan is het echt al te laat. So we should stay really close to the Lord. Dus als schapen moeten we dicht bij de Heer blijven. Okay, the second task, clearing out the waterholes, springs and drinking places. En dan de tweede taak die de herder heeft, is het reinigen van de bronnen en de drinkplaatsen. You can understand that there's a lot of debris in those springs. Je moet je voorstellen dat er heel veel afval opgehoopt daarin ligt. Yes, the patriarchs had a lot of work clearing all those wells over and over again. The debris can be the difficult things in our lives. En dat afval kan een heel moeilijk punt zijn in ons leven. Yes, the difficult things in our lives, the Good Shepherd knows about them. Maar de goede herder weet daar ook van. And he fully understands. En hij begrijpt dat helemaal. You prepare a table before me in the presence of my enemies. U maakt voor mij de tafel gereed voor de ogen van mijn tegenstanders. Well, some final remarks about these bits. En dan gaan we een paar laatste opmerkingen maken. The table is ready now, but it is still in the presence of my enemies. De tafel is nu klaar, maar hij staat nog steeds voor de ogen van de So you've tegenstanders. got the tablelands, Dus je hebt daar een tafelland, an area on top of the mountain. een gebied bovenop de berg. There's the Good Shepherd. En je hebt de goede herder. And there's the flock around the Good Shepherd. En daar staat de kudde rondom de goede herder. But bordering those corners of the tablelands, Maar aan de grenzen, aan de hoeken van de tafel, there are still wolves and bears. daar zijn nog steeds de bieren en de Amen. wolven. There's still the enemies. Er zijn nog steeds tegenstanders. And Isaiah says in chapter 65, verse 13, En dan staat er in Jesaja 65 vers 13, which is a great prophecy, by the way. wat een fantastische profetie is. Therefore the Lord God says this, listen carefully, my servants will eat, but you will be hungry. Indeed, my servants will drink, but you will be thirsty. Indeed, my servants will rejoice, but you will be put to shame. Er staat daarom, dit zegt God de Heer, mijn dienaren zullen eten, maar jullie zullen honger lijden. Mijn dienaren zullen drinken, maar jullie zullen dorst lijden. Mijn dienaren zullen zich verheugen,
maar jullie zullen te schande staan. Perhaps you're on the top of the mountain, on Table Mountain. Misschien zit je daar boven op die berg op de tafel. And you can see from your left eye, right eye, in the corner, those enemies, those wolves and bears. En je kunt uit het hoekje van je ogen kun je die vijanden zien, die beren en die wolven. Well, through the prophet, God says, En door de profeet zegt God, you oppressors, that flock may rejoice in me. hij zegt tegen die vijanden, mijn kudde zal zich in mij verheugen. So they will be protected from me. En zij zullen door mij beschermd worden. So we may rejoice at God's table. Dus wij mogen ons verheugen aan de tafel van God. Despite all the things that may oppress us. Dus ondanks alle dingen die ons tegenstaan. People, situations. Mensen, situaties. Amen. Niet waar? Okay, let's pray for that bit first. Laten we daarvoor bidden. Thank you, Lord Jesus. Dank u, Heer Good Jezus. shepherds. U bent de goede herder. That on Table Mountain we are totally free in you. En daar op de Tafelberg zijn we totaal vrij in u. Perhaps we may still see the enemy. Misschien zien we nog steeds de vijanden, Those predators. die onderdrukkers, Led by Satan. geleid door Satan. Difficult people or difficult situations. Moeilijke mensen of situaties, But we are safe at your table. maar we zijn veilig aan uw tafel. We're also safe this morning here in the church. We zijn hier ook vanmorgen veilig in uw gemeente. Where you prepared a place for us this morning. Waar u ook voor ons weer een plaats voorbereid heeft vanmorgen. Amen. Amen. Okay, some words on the second bit of this verse. We gaan nu naar het tweede gedeelte van dit vers. Verse 5b. You have anointed and refreshed my head with oil, my cup overflows. U zalft mijn hoofd met olie en mijn beker vloeit over. Well, in the classic version of the Amplified Bible it says, you anoint my head with oil, my brimming cup runs over. So he will not just give us a bit, Dus hij geeft ons niet alleen maar een beetje, but he will give us to the full, maar hij geeft ons tot de volheid. even till it runs over. Zelfs tot het punt dat het overstroomt. Okay, the first bit. You have anointed and refreshed my head with oil. Dus eerst het eerste stukje. U hebt mijn hoofd gezalfd en verfrist met olie. It's strange. Why do the sheep need oil on their heads? Maar de vraag is, waarom hebben schapen olie op hun kop nodig? Yes, well, it's a bit strange because they have arrived at Table Mountain. Dat is al vreemd. Ze zijn er eindelijk aangekomen op de Tafelberg. There's good food over there, enough water. Dus het is prachtig, genoeg water. And there's intimate contact with the good shepherd. There's enough joy. En ze zijn in intiem contact met de goede herder. Er is heel veel vreugde. And then there's a fly in the ointment. There's a vlieg in de zalf. Misschien ken je die uitdrukking wel. Perhaps you know that expression. A fly in the ointment. You want to use some ointment and there's a fly in it. Dus als je wat olie wilt gebruiken, dan zit er opeens een vlieg in. Yes, so it spoils. Nou, dan heb je het probleem. A small irritating bug that spoils it all. Een klein probleempje wat de hele zaak bederft. And the shepherd knows the expression, summertime is fly time. En de herders weten het ook, zomertijd is vliegentijd. And that's exactly the problem, those flies. En dat is nou precies het probleem. All kinds of flies, Allerlei soorten. of which the nose fly is the worst. En de neusvlieg is de ergste. That's the nose fly. Dus zo ziet hij eruit. A bit enlarged, of course, 80 times, but still quite a, well, dirty fly. Nogal een vieze vlieg. When that fly deposits its eggs in the nose of the sheep, En als die vlieg zijn eitjes legt in de neus van de schapen, well, the larvae will work their way up in the heads. en dan kruipt dat boven tot in het hoofd. And it will cause damage and severe inflammation, ontstekingen. Dan krijg je daar een hele grote infectie. And it will result in fear and panic among the sheep. En wat er dan gebeurt is dat er angst komt en paniek. Those sheep will be so troubled that they even kill themselves by jumping from a cliff. En daar kunnen ze dan zo moeilijk mee hebben dat ze zichzelf doden door van de Tafelberg af te springen. So the nosefly can have a devastating effect on the whole flock. Dus die neusvlieg kan een enorm effect hebben op de hele kudde. So the shepherd, he uses a mixture of linseed oil, sulfur and tar.
En hij gebruikt dus een combinatie van linseed, zilver en teer. And that's smeared over the nose and the head of the sheep. En dat wordt dan gebracht op de neus en het hoofd van de schaap. Yes, as a protection against those flies. En dat is dus ter bescherming tegen die vliegen, die vieze vliegen. That's why the verse is talking about oil. En daarom spreekt dit vers ook over olie. Now the sheep is protected. Nu heeft het schaap dus bescherming. And without that ointment it would have a lot of stress. En zonder die olie zou je onder heel veel stress komen te And staan. irritation. En irritatie. And we can also have those irritations in our lives, those flies. Wij kunnen ook die vieze vliegen in ons leven hebben. Yes. So we need the renewed anointment over and over again to protect ourselves against those things, those irritations. Dus we hebben het nodig dat we keer op keer gezalfd worden om ons te beschermen tegen die irritaties. Because there are personal conflicts all over the place, in the church, outside the church. Er zijn altijd wel persoonlijke conflicten, of het nu binnen of buiten de kerk is. What can we do to release this anointing in any given situation? En hoe kunnen we nu zien dat deze zalving iedere keer weer gegeven wordt? Give all those irritations to God. Laten we eerst al die irritaties aan God geven. We can just say, oh Lord, I can't cope with all these difficult things. We kunnen ook gewoon eerlijk zeggen, Heer, ik kan al deze moeilijkheden niet meer aan. Please apply the oil on my thinking. Laat dus die olie toe in mijn denken. Yes, both at the conscious and subconscious levels of my Zowel life. in het bewuste en het onbewuste deel van ons verstand. I can respond in a way that is good for you. By allowing the Good Shepherd to anoint us En door toe te staan dat de goede herder onze hoofden zal, with daily anointments, en dat dagelijks te doen, we will be recreated day in, day out. zullen we ook dag in dag uit herschapen worden. Like it says in Romans 12 verse 2. En dat zegt hij ook in Romeinen 12 vers 2. We will be renewed in our thinking. We zullen hernieuwd worden in ons denken. It's very important. En dat is heel belangrijk. How badly the sheep need their shepherds. De schapen hebben echt heel hard hun herder nodig. Because there are also two other difficulties. Schurft en vechtpartijen. Sheep like to rub their heads against each other. Schapen vinden het fijn om elkaar met hun koppen te liefkozen. Like children in school, at primary school, they hang their jackets near to the other. En dat zie je ook met kleine kinderen. Ze hangen ook expres hun jassen aan haakjes dicht naast elkaar. Then you get scab all over the place. Those jackets in their hair. Ja, op die manier krijg je de vlooien dus overal. Yes, well, those are fleas. Ja. But scab is even worse. En schurft is nog een stapje erger. It irritates your skin as well. Want het irriteert ook nog eens So you je get huid. wounds. En waardoor je wonden ontwikkelt. And sheep love to cuddle together and rub their heads against each En other. schapen vinden het heerlijk om hun koppen samen te schudden. Well, it's the same in the world we're living in. Het is hetzelfde in de wereld waarin we leven. We get together with other people. We komen samen met andere mensen. And we talk about things. En we praten over dingen. And before we know it, we get contaminated by the thoughts of other people. En voordat je het weet, word je geïnfecteerd door de gedachten van iemand anders. And people may transmit ideas to us in our brains. En mensen kunnen dus gewoon ideeën doorgeven aan ons. That are not good. Die niet bepaald goed Do zijn. you recognize that? Herken je dat een beetje? Yeah, you're at the school square, they gossip about some teachers. Kijk maar eens op het schoolplein. Er wordt gekletst over de onderwijzers. Yeah. And it's easy to talk with them about those teachers. En het is makkelijk om onder elkaar over Yeah, it's die not leraren te going well praten. at school at the moment. En dan is het van nou, het gaat niet zo goed hoor op school vandaag. Well, it's clear what I mean by that. En je snapt wel wat ik bedoel. Fights can be also damaging. Vechtpartijen kunnen ook schadelijk zijn. The sheep will fight for their positions. Want dan vechten schapen onderling voor hun positie. And by using oil, the heads will get slippery. En door olie te gebruiken worden de koppen glad. So if we fight, Dus als wij vechten, dan glijdt je weg. And we can also fight in the church with each other or outside the church. En we kunnen dus vechten onderling hier in de gemeente of buiten de gemeente. But if we allow the Good Shepherd to anoint our head over again, Maar als we toestaan dat ons goede herder ons hoofd zalft elke dag weer. we will truly be recreated. Now the last bit of verse 5b. My brimming cup runs over. Nou, het laatste gedeelte van vers 5b.
David is not talking about a cup of joy. Er staat mijn tot de rand gevulde beker stroomt over. En David spreekt hier niet over een vreugdebeker. This bit talks about the end of summer. Dit gedeelte spreekt over het eind van de zomer. It's a period in which the shepherd will return with the flock to the ranch. En dan zal de herder met zijn of haar kudde terugkeren naar de schaapskooi. And they will spend the winter in those ranches. Waar ze dus de winter gaan doorbrengen. Yes. Returning to the ranch takes place when the weather is starting to change. It's starting to get cold and wet. En de terugkeer naar de schaapskooi begint wanneer het weer begint te veranderen. And there will be a lot of suffering when they go down the mountain. En om die berg weer af te dalen, dan zullen ze heel wat ontberingen moeten trotseren. There will be storms. Er zullen stormen zijn. Like this night there was a storm. I didn't notice it, but there was really a storm, a lot of rain and sleet. Afgelopen nacht heeft het heel hard gestormd met heel veel regen en ijzel. And early snow, we had early snow. En we hebben al een beetje sneeuw gehad afgelopen week. So we have got our thick jackets, insulated jackets. Wij hebben onze lekkere dikke jassen dan aan. But you may be sure that it can be really cold on those mountains. En je zult wel zeker weten dat het heel erg koud kan The zijn snow op will die sweep on the bergen. mountain hills. And the shepherd also has a bottle with brandy and water. Heeft de herder een flesje met brandewijn en water bij zich. Gives a spoon in the sheep's mouth. Voor de schapen, die worden ook lekker warm als ze hiervan drinken. Met een lepeltje wordt dat in de keel gegoten. Yes, and the chilled animal will be soon on its legs again. En dan zal het verkleumde dier weer snel op zijn poten gaan Full staan. of renewed energy. Met nieuwe energie. Well, what a great picture of the good shepherds. Het is een prachtig beeld van de goede herder. Sharing his wine, Hij deelt zijn wijn. the very lifeblood of his own suffering, Dat is het levensbloed van zijn eigen lijden. poured out at Calvary for me. Dat hij voor mij op Golgotha heeft uitgegoten. And it will overflow my cup of life. En dat is watgene wat mijn levensbeker doet overstromen. Amen. Amen. Okay, let's pray. Laten we bidden. Thank you, good shepherd, for today. Dank u wel, goede herder, voor vandaag. That my cup will overflow. Dat mijn beker zal overvloeien. As long as I obey you Zolang ik u gehoorzaam ben. and stay close to you, En dicht bij u blijf. irritations will go. Dan zullen irritaties verdwijnen. Satan will go. En Satan zal vluchten. There will be problems, Er zullen problemen but zijn. we will face them together with you. Maar we zullen ze samen onder ogen zien met u. Thank you that your joy will be more than enough for us. Dank u wel dat uw vreugde meer dan genoeg is voor ons. Amen. Amen.